Op zaterdag 22 mei was Belzumelaan Studios te gast op de dans- en showavond in Boeghouten bij Tamara. Met optredens van Danny Brendo, Nicky Bandera, Frank Valentino, Lea en ook onze man die zijn nieuw album kwam voorstellen, Rudolf Stevens met Liefst voor iedereen. Je hebt het weer schitterend gedaan en echt genoten van het optreden? Ik heb ervan genoten dus en ik heb ondervonden dat de mensen daar ook van genoten hebben. En dat stimuleert dus een artiest dus, als het publiek ervan geniet. Dus dat is voor ons echt een geweldig gevoel. De vorige single, Het licht van mijn ogen, was echt een liedje voor jou speciaal gemaakt? Dat vorige nummertje was uiteraard een nummer dat speciaal gemaakt was voor mij dus. Omdat het over iemand gaat dus met zijn blindheid. En de mensen vroegen mij vroeger altijd tijdens optreden. Je bent altijd zo'n opgewekte jongen, maar heb je nou nooit momenten dat je dus eens een douwtje of een dupje hebt? Ik heb gezegd, kijk mensen, ik ben ook iemand van vlees en bloed en ik durf ook al eens een traantje wegpinken. Het licht van mijn ogen, dat ben jij voor mij. Dank u wel. Een wakende gids in mijn bestaan. En natuurlijk de steun van je vrouw Tille Jan, dat is met geen punt te beschrijven. Ik vond bij haar liefde en trouw, zij is de vrouw waar ik altijd van hou. Dat is uiteraard dus, ik heb een fantastische vrouw dus, die voor mij alle dingen ziet die ik niet kan zien. Dus zij beschrijft het voor mij allemaal dus en daarom is dat nummer ook heel speciaal voor haar opgenomen. Want tenslotte is zij dus het licht van mijn ogen en zij is altijd bij de optredens en daar ben ik heel blij mee. Rudolf, de nieuwe cd met Liefst voor iedereen en zo hoort het ook. Je hebt voor iedereen wat op de cd gezet, voor ieder wat leuks. Daar staat voor iedereen wat op, dus het zijn allemaal leuke bekende slagers. Daar staan hits op van John Lurie, de Alleen hit dus, van Paul Severs, zijn onvergetelijke hit Geen wonder dat ik ween. Van Wiltura staat er Vergeet Barbara op. Daar staan echt nieuwe nummers op ook. Dank u wel.